Welkom bij ITV De Vechtstreek. Op zondag 29 september vindt in Maarsebroek de vierde skileronde plaats. Vandaag spreek ik met Suzanne Cox over deze bijzondere dag. Dit jaar wordt er naast de skileronde ook een loop georganiseerd. Hoe is dat zo gekomen? Nou, we wilden eigenlijk het hele evenement toegankelijker maken voor meer personen. Skiën is natuurlijk best wel heel erg specifiek, dat moet je kunnen. En lopen zijn er veel meer mensen die dat doen. Dus we wilden eigenlijk meer mensen de gelegenheid geven om mee te doen. En als je zegt dat skiën best wel specifiek is, is het dan ook moeilijk? Is het zwaar fysiek? Ja, het is zwaar. En dat heeft voornamelijk te maken met het feit dat Maarsebroek natuurlijk voornamelijk bestraat is met klinkertjes. Dus er liggen allemaal vrij lastige betegelingen en bestrating. Het is geen asfalt. We hebben geen rondweg waar we op mogen skiën. Dus ja, het is echt best wel zwaar. En dat moet je kunnen. Absoluut. En is dat voor alle leeftijden? Ja, in principe na alle leeftijden, dan hebben we het echt vanaf een jaar of 6, 7 die de familieronde kunnen rijden. Dat is dan 5 kilometer door 5 woonwijken. En de wat geoefende skileraars kunnen de 14 wijken toch doen. En er zijn heel veel kinderen die het doen. De jongste deelnemer was vorig jaar 7 jaar oud die de 14 kilometer reed. Nemen alle mensen eigen skilers mee? Iedereen neemt zijn eigen materiaal mee, skilers, maar ook met name bescherming. Echt heel belangrijk en daar blijven we ook wel op hameren dat het wel ook veilig moet zijn. Dus bescherming, het liefst en echt voorzien van kniebeschermers, elleboogbeschermers, polsbeschermers. En als het even kan, zelfs graag een helm. En mocht het nou onverhoopt toch misgaan, zijn er dan EHBO'ers aanwezig of... Ja, we hebben de SGG bereid gevonden om wederom met ons mee te rijden. Een deel van de EHBO'ers rijden dus echt tijdens de route mee. Dus als er wat is, pleisters, blaren of schaafwonden of er is wat, dan kunnen zij direct behandelen. En ook hier op het plein zijn er nog EHBO'ers aanwezig. Dus ja, dat is hartstikke veilig en fijn. En wat wordt het programma van de dag? Nou, het programma is natuurlijk nu dubbel omdat we ook de loop erbij hebben. Dus we starten met de kleine skileronde, starten we om 12 uur. Om 11:15 gaat de kleine loop van start. Om 12:30 gaat de grote skileronde van start. En 12:45 de grote ronde voor de trimloop. En wat is er te doen voor de mensen die niet zelf skileren? Bijvoorbeeld opa's en oma's en andere supporters? Hier op het plein zorgen we ervoor dat het uiterst gezellig is. We gaan weer gewoon leuk muziek, leuke dans. We hebben gewoon allemaal gezellige dingen hier op het plein om de anderen en de achterblijvers te vermaken totdat iedereen weer terug is bij de finish. En wat maakt de skileronde nou zo bijzonder? Nou, de skileronde is eigenlijk heel bijzonder omdat die georganiseerd wordt door een groep vrijwilligers die het bedacht hebben. Maar daarnaast een samenwerking is tussen de gemeente en alle wijkcommissies van Maarsebroek. En die werken doorgaans natuurlijk niet aan evenementen, wel aan de samenleving en alles wat er gedaan zou moeten worden, maar eigenlijk helemaal niet aan een evenement. En dat maakt dit voor het vierde jaar wederom heel bijzonder. Het klinkt echt als een evenement voor skielerclubs, maar kunnen die ook hier echt komen? Ja, die kunnen hier graag komen zelfs. Het is hartstikke leuk als ze mee zouden doen. En de omgeving is er ook geschikt voor. We hebben voldoende gratis parkeerplaatsen, dus ze kunnen met de auto hier naartoe komen en vanuit hier verder de route gaan skileren. Ook met de trein is het natuurlijk vrij eenvoudig, omdat Pieselspoor natuurlijk gelegen is aan het station van Maarsen. Als mensen nu dit filmpje zien en graag mee willen doen, hoe kunnen ze zich opgeven? Nou, ze kunnen zich inschrijven op de website en de kosten daarvan zijn uiterst laag. De kleine route, zowel skiler als trimloop, is €1,50. En voor de grote route zijn de kosten €3. Dus dat valt reuze mee. Dat was een superleuke dag. Als we nu nog mooi weer hebben, zitten we helemaal goed.